Goedemiddag. Ja, goedemiddag. Welkom dat ik erbij mag zijn. Waar zitten we hier? In welke tent? Ja, goedemiddag. Hartelijk welkom. We zitten hier bij het Gebbe van Venrooy Kawasaki Racing Team. Juist, MXGP. Juist. De grote jongens van de motocross. Helemaal goed. Veel verder dan dat kun je niet komen in motocross, denk ik. Hè? Nee, wat een lastig verhaal. Ja, hè? Ja. Nou, dat kun je ook wel zien. Jullie zullen straks in de diverse beelden wel zien dat het een mooi professioneel team is. Middenmoot een beetje. Ja, net iets aan de bovenkant van de middenmoot. Ons doel is, we proberen zeg maar elk jaar een stapje erbij te doen. Ja. Niet alleen qua resultaten, maar ook qua organisatie, team. Stap vooruit. Kan ook niet, te snel is ook niet goed. Nee. We proberen het stap voor stap te doen. En ik denk dat we daar redelijk goed in slagen. Tenminste, het seizoen zijn we goed begonnen. Ja. Tiende plek voor Lupino. Dat is toch wel een beetje ons doel. Voor de mensen die het niet weten, en daar hoor ik ook bij, punten scoren in de MXGP, vanaf wat voor plaats gaat dat zo'n beetje? Ja, punten krijg je van de eerste 20 rijders krijgen punten. Ja. Gaat van 25, telt het af naar 1 punt. Ja, dus met een tiende plaats zit je gelijk lekker aan de bovenkant van de helft. Ja, heb je 11 punten. Nou ja, goed bezig. Zeker. Samenstelling van zo'n team, een MXGP team eruit en jullie team in het bijzonder natuurlijk. Nou, we hebben in principe twee team-eigenaren. Dat zijn Emiel Gebbe van Gebbe Racing en Ruud van Venrooy, eigenaar van Venrooy Dakdekkers. Ja. Dat zijn eigenaars. Boven in de top. Ja. Ik ben de algehele manager. Ja. Zeg maar, alle zaken die daar hun creëren het budget. En ik vul dat in op een goede manier. Ja. Dan hebben we twee jongens vast in dienst, twee monteurs. Ja, die zien we ook de hele dag aan het werk hier zo. Henk Santing en Bert Brinks. Ja. En dan hebben we Teun Marissen. En die rijdt de truck van Hot naar Red in Europa. Nou, die heb ik ook ontmoet vandaag. Ja. Ook aardige man wat dat betreft. Dus een leuk team. Dat, dat is het. Dat is de harde kern. Ja, dat is de kern. En daaromheen hebben we heel veel... specialiseerde bedrijven eromheen betrokken, omdat het is zo complex aan het worden dat je bent specialist nodig om verder te komen. We hebben bijvoorbeeld met de vering doen we alles met Solva op campus. Ja. Wij denken dat dat goed bij ons past. Goede kwalitatief goede vering, is een Nederlander die dat doet, spreekt dezelfde taal. Woont kort bij, dus dat is alleen maar pluspunten. Ja, werken samen. Ja, dan hebben we de elektronica, dat gebeurt bij GET, dat is in Italië. Ja. Dat is, heeft Lupino een goede ingang. Dus daar kunnen we ook veel ontwikkelen, zeg maar, en regelen. Ja, en elektronica wordt natuurlijk steeds belangrijker. Ja, dat is, als je geen elektronica hebt, is het een kansloos verhaal. Ja, hè? Echt, maar dat is ook heel redelijk ingewikkeld. Zeg maar. Is dat iets van de laatste paar jaar of is het al wat langer bezig? Het is ook een beetje gekopieerd vanuit de MotoGP. Je ziet ook teams van Yamaha, die is heel goed voor elkaar. Ja, hier in de MX. Ja. Daar hebben ze gewoon niet één op één, maar toch redelijk veel know-how vanuit de MotoGP meegenomen naar een crosser. Zeg maar. Want in principe MotoGP en MXGP, het is twee wielen, maar daar houdt wel de vergelijking op, denk ik. Ja. Kijk, de cross, de moto, de MXGP is ook nog een beetje, staat dicht bij de mensen. Hè? Je kunt makkelijk bij je MotoGP, daar zie je alleen de rijders met een helm op en dat is het. Ja. Ah, dat vind ik wel een beetje jammer, maar ja, goed, dat is, zo is dat gegroeid. Ja, maar dat heb je met Formule 1 ook, als het op een bepaald niveau komt en bepaalde budgetten vooral ook, hè, geld speelt daar een belangrijke rol in. Ja. Nou zo'n heel weekend
een beetje kort moet samenvatten, van opbouw tot afbouw, hoeveel dagen ben je daar bijvoorbeeld mee bezig? Nou, je zit natuurlijk in de buurt. Ja, normaal is het, de truc moet donderdag rond de middag op het circuit zijn, ja. Waar je ook bent. Als je nou in Italië bent of Portugal of... Maakt niks uit. 12 uur rond de middag moet dat er zijn. Dan komt omdat iedereen heeft een vaste plaats in het paddock. Dus zeg maar, bijvoorbeeld alle Kawasaki teams staan bij elkaar. Ja. Alle KTM teams staan bij elkaar. Dus als dat eentje niet is, kan de ander niet aansluiten en kunnen ze weer niet verder. Allemaal logistiek verhaal, ja. Logisch. Ja. Dus een donderdag, meestal gaat Teun, die rijdt dinsdag of maandag al weg. Afhankelijk van waar je naartoe moet. Wij vliegen donderdags morgen vaak naar naartoe. Nou, dan zorgen we dat we proberen we altijd rond uur of 1, 2 daar te zijn. Ja. Dan bouwen we alles op. Ja. En dan vrijdags doen we bouwen we de rest af wat er nog moet gebeuren. Vrijdags heb je motorkeuring. Dan moet je ook, dus dat is allemaal vast. Ja, en dan vrijdags is nog een beetje. Ja, een beetje rondkijken, een beetje contact maken links en rechts. En dan zaterdags heb je 's morgens. Nou, dan begint het. Ja, begint met een vrije training. Ja. Dan heb je een kwalificatietraining. Dan heb je een kwalificatie heat. En dan zondags heb je 's morgens een warming up. En dan eerste, tweede maart. Dat is altijd hetzelfde. Dezelfde tijden. Ja, altijd vast. Altijd vast. Als je zo hier, je bent teamleider, je bent teammanager, je hebt een verantwoording af te leggen aan de investeerders, de eigenaren, maar dan ga je ook samen een bepaalde doelstelling opstellen. Wanneer ben je voor een weekend en wanneer ben je aan het eind van het seizoen, wanneer ben je tevreden? Nou, ik ben voor het weekend altijd, want als ik merk dat iedereen zich 100% heeft gegeven, dan is het resultaat voor mij niet heilig, zeg maar. Nee. Maar hij is wel zeg maar vol inzet, zowel van iedereen. Van het hele team. Van de monteurs, team. Als van de chauffeur, als van de rijders. Dat moet gewoon, daarvoor is het spelletje ook te kostbaar zeg maar, om daar een potje van te maken. En de doelstelling, kijk, je legt de lat automatisch iets hoger. Tuurlijk, hè? Tuurlijk. Kijk, vorig jaar werd Maxime 12 in Frankrijk, dat vonden we hartstikke goed. En nu wordt Lupino 10 in Argentinië. Ja. Dat is ook goed. Maar dan kijk je al verder en denk je, hij werd 10. Maar als hij een beetje op had gelet, had hij ook 7 kunnen worden dan. Dus je ziet altijd wel weer verbeterpunten. Ja. Maar dat maak je. Ik overleg ook altijd met iedereen hier. Wij houden van open communicatie. Dat is ook de enige manier om elkaar beter te maken en sterker te maken. Ja. Als er wat is, moet je direct melden. En dan werken we daar, proberen we aan te werken. En zo push je elkaar. Naar een hoger niveau. Ik zeg tegen Maxime en Alessandro ook altijd van push it to the limit. Altijd. Maakt niet uit wat. Nee, als het nou over vering praat, over motorisch, altijd iedereen zeg maar, blijven pushen dat het anders je moet niet. Als je in slaap sukkelt, ga je achteruit. Nou, dit was Motortest TV bij het MXGP team van Gerben Van Roy Racing. Ik heb een fantastisch mooi weekend gehad. Ik kan het iedereen aanraden om eens even lekker een keer bij de cross te komen kijken. Het team van Gerben kun je nog dit jaar in actie zien bij alle Dutch Master wedstrijden. En natuurlijk bij de grote MXGP wedstrijden in Assen. Voor nu bedankt voor het kijken. Vond je het leuk? Zet je duimpjes onder de film. Wil je meer weten? Abonneer je op mijn kanaal. Laat een berichtje achter. Wat je ook wil. In ieder geval, tot de volgende keer.